Oh, sorry hoor, jongens. Ik heb de foundation gehad van Fenty Beauty. Zomaar doe ik expensive. Oh my god. Nou, dan doe ik hier een streepje. Hier. Ja, en dan maak ik een soort van bamboe van. Ik heb echt zin in een lumpia. Heel random. Nou, ik heb nog eventjes mijn haar zo netjes gedaan voor de end result. Welkom en leuk dat jullie kijken naar een make-up tutorial. Eigenlijk voor de mensen die me al heel lang volgen, die weten dat ik al heel mijn leven lang wat doe. Maar ik heb door de jaren heen nieuw make-up getest en veel tutorials gekeken. Dus nu weet ik eindelijk een beetje wat ik doe. Nou, laten we maar gewoon gelijk beginnen. Nou, waar ik mee begin is even een primer. Ik heb net wel al een hele skincare gedaan als ik ben gedoucht, zeg maar. Maar toch nog eventjes een primer voor de make-up. Dan ga ik met de Precisely Brow Pencil van Benefit mijn wenkbrauw doen. Even een spiegeltje erbij pakken. Ik heb hier een spiegel van NYX. Bella Ciao, Bella Ciao. Nou, wat ik dus doe. Laat me even die camera een beetje beter zetten. Echt het gevoel dat hij helemaal ingezoomd is in mijn gezicht. Nou ja. Ik ga eerst zeg maar de randjes doen. Dus hier teken ik een beetje hoe ik die vorm wil hebben. Zie je dat? Goed opletten. Zo. En ik maak hem niet echt dikker of zo. Maar ik volg gewoon zeg maar die lijn die mijn wenkbrauw al van nature heeft. En dan ook boven. Ja. Dan heb je de vorm al gecreëerd. En dan teken ik het heel licht in. Maar heel licht, hè. Dus niet licht, maar heel licht. En dan ook hier een beetje aan de voorkant. Ja, en dat vind ik eigenlijk al prima. Dan aan de achterkant heb je zo'n borstel of zo. En dan borstel ik de voorkant, zodat het heel mooi in elkaar blendt. Zie je dat? Ja, en dan is het zeg maar heel mooi in elkaar geblend. En dan daarna ga ik met mijn concealer. Die moet ik even zoeken, waar heb ik die neergegooid. Ik gebruik de concealer. Oh. Ik gebruik de concealer van MAC. In NC45. En dan heb ik hier een concealer kwastje van NYX. Volg ik zeg maar de onderkant. En dan ja, maak ik eigenlijk gewoon een mooie contour ervan. Capiche? Zo. Ja. Later gaan we het uitblenden, dus ga niet zeuren van, hey, oh my god, echt niet geblend, dit, dat. Dan doe ik die staartje, dat staartje zeg maar. En boom, dan heb je al gewoon één eyebrow almost done. Oké. Ik heb hier een kwastje. Dat is gewoon van de Primark. Ik had ooit gewoon een Primark setje gehaald. En daarmee veeg ik zeg maar, of ja, blend heet dat. Blend ik de contour een beetje bij elkaar, zeg maar. En dan hieronder moet ik het nog even een beetje uitsmeren. Zo, blend je die contour een beetje bij elkaar. En dan heb je al je wenkbrauw dan. Oh my god. Oh, sorry hoor jongens. Nou, ik ga eventjes mijn andere wenkbrauw doen. En dan zien jullie me straks. Nu heb ik beide wenkbrauwen gedaan. En nu ga ik met de 24 Hour Brow Setter van Benefit mijn haartjes nog even dezelfde richting opkammen. Ja, dus ja, het ziet er zo uit. Het is een soort van gel. En dan kan je zeg maar gewoon je haartjes gewoon even dezelfde richting opkammen. Ja, dat is gewoon hoe simpel ik mijn wenkbrauw doe. Ook aan de andere kant. Yes, nou dan zijn we klaar met de wenkbrauwen. Dan gaan we door naar mijn nieuwe foundation die ik heb gehaald. En ik ben er echt hyped over. Ik ga even dit ding dicht doen. Ik heb namelijk de foundation gehaald van Fenty Beauty. Zomaar doe ik expensive. Oh my god. Mature girl, rip uit mijn lijf. Nou ja, ik, tenminste, ik kocht altijd gewoon NYX, Benefit.
Dus ik dacht ook van, nou, het is wel echt pauperduur, ouwe. Ik had een paar dingetjes gekocht. Echt 3 of 4 dingetjes, gewoon 200 of 300 euro bij Sephora in Frankrijk. En toen dacht ik echt, wow. Maar ik wou het uittesten, dus ik dacht, let me support this billionaire ass girl. Maar ik heb hem in kleur 385. Ik had hem laten testen in de winkel, omdat ik niet wist of het mijn kleur was. En die vrouw deed het op mijn wang. En toen dacht ik, wow, dit is veel te licht. Maar ze zei van, het past een beetje aan je huidskleur. Dus uiteindelijk wordt het donkerder. Dus toen dacht ik, oké. Nou, we gaan het zien, jongens. Ik heb hem wel al 2 keer getest. En hij is echt mooi dekkend. Ik heb ook Dior Backstage, die ik heel vaak gebruik. Maar die is nog wat minder dekkend. En dan moet je toch wel echt 2 lagen zetten voordat het zeg maar goed zit. Dus kijk. Als je het zo ziet, denk je van oké, dit is veel te licht. Maar zodra je het een beetje gaat uitblenden, merk je toch wel dat het wat donkerder wordt. Zie je dat? Zie dat? Oh ja, en ik heb trouwens de foundation brush ook bij Sephora gehaald. Want ik doe het meestal gewoon met een beauty blender, maar ik vind deze kwast toch wel fijner voor het aanbrengen. Van me van deze jaar. Nou, de eerste plamuurlaag zit erop. Dan ga ik met de contourstick van Fenty in Espresso nummer 5. Espresso nummer 5. Ga ik mijn contour doen. Waarom maak ik deze open? Ik had er nog eentje die bijna leeg is. Even kijken. Ja, ik heb hier eentje. Ik had zeg maar alvast een nieuwe gehaald. Zodat ik niet weer helemaal naar het buitenland hoef te gaan om een nieuwe te halen. Maar deze is bijna op, zoals je ziet. Maar we kunnen het nog wel gebruiken. Yes. Nou, dan doe ik hier een streepje. Hier. Om mijn kin. Ik weet niet. Ik kijk gewoon tutorials soms op TikTok. En dan denk ik van, oké, nou... Dan ga ik ook gewoon zo contouren. En hier onder de lip. Boven. Hier zo. Op de neusvleugel. En hier had ik gezien dat je geen strepen moet zetten, maar stippen. Stippen. Nou, dan ga ik het uitblenden. Alleen, ik heb niet zo'n contour brush. Dus ik heb ook zo'n angled foundation brush. Deze is ook van de Primark. En daar blend ik het eigenlijk gewoon mee. En hij werkt echt prima hoor. Dus ja, ik dacht ook van, ik ga ook niet daarvoor helemaal een nieuwe brush halen. Kijk, hij blendt echt mooi hoor. En ik hoef niet eens hard te drukken. Zie je? Ja, dan gaan we naar de hoofd. Dan dep ik het eigenlijk een beetje. Want anders krijg ik van die vegen. En ook omdat ik nu een pruik op heb. Dus dan probeer ik het zo min mogelijk die lace te krijgen. Oh, ik heb mijn lace geraakt. Je ziet ook echt die rand. Die moet ik zo even gaan fixen. En als laatste neus. Oké, nu heb je de donkere contouren gedaan. Nu ga ik weer met dezelfde concealer van MAC de lichte punten doen. Dus onder de oog, de neus, kin en voorhoofd. En ja, dat doe ik gewoon met dit korstje. Ik vind deze concealer echt fijn omdat hij gewoon lekker dikkig is en hij blijft goed zitten. En ik heb, mijn gezicht is best wel vettig zeg maar door de dag heen. Dus als ik zeg maar zo'n liquid-achtige concealer gebruik, dan op een gegeven moment zie je bij mij echt die strepen zeg maar. En deze blijft wel het beste zitten. Want ik gebruikte eerst die van Fenty.
Die was ook wel echt goed, maar die is op en die was ik dus vergeten te kopen, een nieuwe. Maar deze is ook prima. Jezelf over je neus. Dan bij de kin. Hier. Ja, het ziet er echt niet uit, maar oké. Okay. Hier. Zo. En dan hier doe ik ook nog een beetje, zeg maar, met die lijn van mijn wenkbrauw mee. Zodat die mooi inblendt, want anders zie je echt, zeg maar, zo'n grote vlek. Ja, dan maak ik een soort van bam-bam van. Yes! En dan nu ga ik het weer uitblenden met diezelfde concealer kwast die ik dus bij de Primark had gehaald. De laatste tijd zie je ook echt vaak dat vrouwen worden lastiggevallen door mannen in het openbaar vervoer of tijdens uitgaan en zo. En ik zat te denken van, heb ik dat ooit meegemaakt? Maar weet je wat het is met zulke mannen? Ze observeren jou en als je een beetje bang overkomt, dan weten ze al van oké, jij bent mijn prooi. Maar toen ik uitging en een man of een jongen maakte een echt ongepaste opmerking, bijvoorbeeld van hé, ga je bij mij mee of dit of dat, keek gewoon altijd zo. Of ik ging blaffen. En dan dachten ze dat ik gestoord was. Dus ja, toen lieten ze me ook gelijk met rust. Ik wist nog ook één keertje, er ging keihard jodelen. Maar een vriendin, ik was met een vriendin uitgegaan, maar die zat gewoon op de wc. Dus ik deed dat en ik liep gewoon weg. Dus er was niemand die ging lachen of zo. Dus die man dacht echt dat ik echt gestoord was. Maar ja, zo los je het wel op, weet je, dat soort situaties. Gewoon doen alsof je gestoord bent in je hoofd en dan laat ze je wel met rust. Nou, zoals je ziet gebruik ik gewoon mijn kwast om te blenden. Ik weet ook echt niet of ik dit goed doe, maar ja, hè. Het ziet er in ieder geval beter uit dan al die voorgaande make-up tutorials. Gewoon eerlijk, hè. En als je die andere niet hebt gezien, ga voor de lol even mijn eerste make-up tutorial checken. Dat gaat echt letterlijk helemaal nergens over. Ik heb echt zin in een lumpia. Heel random, maar ik zag gisteren dat kraampje staan. En ik weet nu dat ze nu daar lumpia's kopen. Dus ik kan denk straks even een lumpia kopen. Nou, mooi. Nou, eigenlijk is alles wel al een beetje geblend. Nog even op mijn neus een beetje doen. Met neuscontouren ben ik trouwens niet echt een pro. Het ziet er bij mij altijd uit als een vage vlek. Maar oké. Meestal spray je zeg maar finishing spray aan het einde. Maar ik vind dat je dan altijd een soort van die spetters nog op mijn finishing spray of finishing powder ziet. Dus ik doe het altijd voordat ik die poeder ga zetten, spreek de finishing spray, de Fix It Prep & Prime van MAC. Zodat ik even goed kan intrekken. En dan daarna ga ik die poeder er gewoon overheen doen. Ja, ik weet niet, maar ik vind dat voor mij beter werken. Kijk, die Dior Backstage heb ik ook gehaald, maar ik dacht voor deze make-up tutorial doe ik gewoon die van Fenty. En die vind ik ook wel echt fijn. Nobody asks. Ik vraag me ook echt af of iemand ooit in zijn leven met mijn make-up tutorial heb gekeken en dacht van nou hier heb ik wat aan. Dan het is nog een beetje nattig. Het is nog even een beetje waaier. We beginnen wel goed uit te zien, hè? We zijn er bijna, jongens. We zijn er bijna, zijn erbij. Ga ik de banana powder opdoen. Ik vind deze trouwens echt zo vet onhandig. Want je hebt zeg maar ook eentje met zo'n bakje toch. En dan kan je het gewoon erin dippen. Maar deze ben je gewoon verplicht om het in je hand te doen. En dat vind ik echt kut. Maar oké. En ja, ik heb zo'n platte. Je hebt zo'n zwarte platte ding toch. Om je bananenpowder op te doen. Die zag er echt vet handig uit. Dus die heb ik besteld. Alleen die is nog helaas niet binnen. En vroeger deed ik echt altijd kapot veel. En nu nog steeds. ik werd een keertje opgemaakt, maar ik had al make-up op. En toen zei die make-up artist tegen mij van, je moet echt minder bananenpowder zetten, want het is niet goed voor je huid. En bla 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 bla. En ik dacht van, ah, gooi mond. Ik bepaal zelf wel hoe ik mijn make-up doe.
Dus ik zet nog steeds gewoon kapot veel. Want daar word ik gewoon gelukkig van. Ik wist nog één keer dat ik een make-up tutorial aan het maken was. En toen zei ik banana powder. En toen vroeg ik Davinio of het naar bananen rook. Wat een prachtige vent zei. Ik zet eigenlijk die banana powder op de plekken waar ik zeg maar die lichte concealer heb gezet. En hier doe ik ook zeg maar een beetje mee mijn neus contouren. Kijk, dit bedoel ik met ik zet veel. Ik zet heel veel. En dan ook hier om die contour even wat aanstrakker te maken. En ook om mijn oog. Dan als laatste op mijn voorhoofd. Die glimt altijd echt als eerste. En hier glim ik altijd echt kapot snel. En op mijn neus ook nog. Zo. En dan laat ik het, ja, het klinkt misschien een beetje gek, maar een beetje intrekken. En dan daarna gebruik ik de Fenty Pro Filter Poeder. En ik gebruik de poederkwast van NYX daarvoor. Oh nee, wacht. Laat me eerst mijn... Dat was ik even vergeten. Mijn blush. Ik was dus naar de Sephora gegaan. En ik wil eigenlijk altijd gewoon die stick, zeg maar. Die contourstick. Of die... Hoe heet het nou ook weer? Blush stick. En toen vroeg ik aan een donkere vrouw die daar werkt. Dus daar make-up zit echt kapot mooi. Dus ik vroeg aan haar van, nou, welke blush vind jij nou echt geweldig? En welke zou mooi bij me staan? En toen gaf ze dus dit merk. Ik heb er nog nooit van gehoord. Black Up. En ja, ik moet je zeggen, hij is wel echt mooi. Ik heb ook de blush brush gehaald bij Sephora. Want dat had ik niet. Ik deed het eigenlijk gewoon, ja, heel skeer met roze oogschaduw, deed ik mijn blush. Maar die, ja, die blush is wel echt heel mooi. En dat staat ook wel echt mooi bij mijn huidskleur. En ja, ik dep het eigenlijk gewoon een beetje erop. Oh, ik heb wel echt veel gezet. Nou ja. En dan daarna ga ik die banana powder weghalen met die Pro Filter poeder van Fenty. En ik doe ook altijd poeder over mijn wenkbrauw, want anders glimmen ze nog best wel erg van die brow setter die we hadden gebruikt van Benefit. Nu gaan we de wimpers opdoen. Ik ga de wimpers Rush & Volume van mijn bedrijf Sunglaze opdoen. En omdat jullie deze make-up tutorial kijken, heb ik ook een 15% kortingscode voor jullie. Hoe gaan we hem noemen? YouTube 15? Ja, YouTube 15. Heel veel mensen die weten niet dat je deze wimpers dus kapot vaak kan hergebruiken. Je kan ze 25 keer hergebruiken. Als ik ze heb gedragen, dan haal ik gelijk de lijmrestjes weg. En zet ik ze weer terug in... ja, ik was zeggen in het station. In het kartonnetje. Nou, het is niet eens karton, het is plastic. Nou ja, in ieder geval, je snapt wat ik bedoel. Ik zet het dan weer terug en... ja, ik gebruik deze wimpers gewoon echt tot niet meer kan. En ik heb eentje al een jaar lang gebruikt. Dus het is maar hoe je er zelf mee omgaat. Maar 25 keer minimaal kan je hem hergebruiken. En ik hou er zelf echt niet van om extensions te zetten. Want je ligt gewoon 2-3 uur lang met je ogen dicht. En ik wrijf met mijn ogen, in mijn ogen in mijn slaap. Dus extensions is voor mij gewoon echt niet te doen. Maar deze lijkt gewoon precies op extensions. Vind je deze te vol, heb ik ook nog Rush & Volume 2.0. En die zitten echt zo mooi. Nou, wat ik eerst ga doen is mascara opzetten. De fout die heel veel mensen maken met de wimpers plakken is dat ze het recht zo erop willen plakken. En dan ga je het er nooit op krijgen. Wat ik altijd zeg is dat je je wimper pakt. Dan kantel je hem een beetje en je legt hem eigenlijk op je eigen wimper neer. En daarom zeg ik ook altijd van zet eerst mascara, want dan kan je hem gewoon goed erop zetten. Als je het moeilijk vindt om, ja, met je hand de wimpers op te doen, heb ik ook van die applicators. Die verkoop ik ook. Ik heb ze alleen nu even niet meer aan het bereik.
Ik zet ook echt al, denk nu, 9 jaar wimpers op mezelf. Echt sinds ik 14, 15 ben, zet ik al wimpers. Dus ja, voor mij is het ook wel makkelijk om het gelijk op te zetten. Maar kijk het verschil, jongens. Kapot mooi. Ook al zeg ik het zelf. Het geeft wel echt gelijk die baddy effect, snap je? Ja, en zo zie je het maar binnen 2 minuten gefixt. Je loopt gewoon zo door mijn make-up tutorial. Maakt niet uit. En ja, ik kan gewoon echt niet 3 uur lang in de stoel zitten en mijn wimpers doen. Dus nee, vandaar. Nee, toch? Jij wel? Ja, zeker wel. Jij wel? Jij niet, hè? Nee. Jij kan heel veel niet. Jij ook niet. En heel veel ook wel. Nou, dankjewel. Nou, dan als laatste de andere wimper en dan zijn we denk ik bijna klaar. Huh? Deze ramen schoonmaken. Wil jij misschien een loempje voor me halen? Ja. Iemand maakt de ramen schoon, broer. Ja. Maar als hij aanbelt met ik heb je ramen schoon, maar ga ik niet betalen hoor. Niemand heeft het opgevraagd. Ik heb al betaald. Zeg ik ze? Ja, ze hebben gewoon. Koop je een. Maar wil je geen loempia? Wat? Loempia. Ja, zodat ik die voor jou kan halen. Ja. Yeah. Doe je gewoon. Sam. Oh my god, hoe is she? Zomaar word ik gehyped omdat ik mijn make-up gewoon goed zit. Nou ja, dan doe ik ook mijn wimpers onder. Ik hoor je gewoon denken van fucken met je highlighter. Die ga ik doen, maar save the best for last. Dit is dus de blush die ik had gebruikt. En daar zit dus ook een highlighter bij. En die is ook mooi goudachtig. En die staat ook wel echt mooi bij mijn huid. Dat is niet te heftig. Want ik vind het ook lelijk als ik zeg maar zo'n hele glitterwang heb. Dan een klein beetje op het puntje van mijn neus. Hier. En onder mijn wenkbrauw een beetje. En boven mijn lip. En als laatste lipgloss ga ik zetten. Ik heb heel veel berichten gekregen van Gonneke, waar staat je lipgloss op je website? Maar helaas door omstandigheden kan ik die helaas niet meer verkopen. Dus ja, die komen ook helaas niet meer terug. En ik dacht ook van kijk, ik vond het heel erg dat ik het niet meer kon verkopen. Maar aan de andere kant dacht ik ook van ja, ik verkocht het gewoon omdat ik het leuk vond. Niet omdat ik echt lijpe winst op maakte, omdat ik verkocht het voor best wel goedkoop, zodat iedereen het kon kopen. Maar op lange termijn dacht ik van ja, misschien omdat ik stak ook echt heel veel energie in die lipgloss. Maar ja, misschien moest het gewoon gebeuren zodat ik meer plek kon maken voor andere dingen. Dus ik ben nu wel bezig met een ander bedrijf opzetten. Maar door de zwangerschap gaat het allemaal een beetje langzamer dan verwacht. Ik dacht ook dat ik veel meer kon. Maar ik word heel snel moe. Na werk ben ik gewoon kapot. Dus ja. Yeah. Nou, ik heb nog eventjes mijn haar zo netjes gedaan voor de end result. Dit is al heel creepy. Nou, in ieder geval vond je deze video leuk. Laat dan natuurlijk een duimpje achter. En ik hoop dat jullie ja, wat van hebben kunnen leren. En ik ben trots op mezelf dat ik mijn make-up heb gepromoveerd. Vergeet natuurlijk niet te abonneren op mijn kanaal. Volgende week vrijdag om 6 uur ben ik weer gewoon hier gezellig met een nieuwe vlog. Dus als je nog niet geabonneerd bent, doe dat dan nu meteen. Want ik dacht dat we matties waren. En hoe kijk je deze hele video zonder dat je geabonneerd bent? Dat kan gewoon niet. En als je ook nog eens op dat belletje drukt. Ik weet alleen niet waar die staat. Maar in ieder geval als je op dat belletje drukt, dan krijg je een melding als ik een nieuwe video heb geüpload. Dus ik hoop dat ik jullie volgende week hier weer zie. En vergeet niet achter je oren te wassen. Want heel veel mensen vergeten dat. Oké, doei!